Sinterklaas is onkaam in Friesland. In Dokkum-Ellihout wien demonstraties onkundigen. Maar grut protest wie er net. Al in Ellihout staan 20 anti-Zwarte Pieten-activisten op het zeiland. Op een bepaald stuit bemoeiden 10-tal Cambuur-aanhangers hadden ermee en moest de politie ingrijpen. Intussen kwam de Sintoon bij de Prinsentuin, dat net in wat van de rebellie mee kregen. Mag je wat vragen? Ik ben fijn dat je hier weer in Nederland bent. Oh, lieverd, wat fijn om te horen. Ik ben zo blij om hier weer te zijn. In het voor wien er een soort maatregels nam terug de instanties om escalatie voor te komen. De demonstranten moesten voor haar eigen veiligheid in ME-busjes het plak verlitten. Ja, wie we er afvoert. Terwijl de hooligans gewoon kunnen vrijden en dat is heel paradoxaal. Ja, ik vind het gewoon heel gek. Je mag de ME-bus zien. Ik moet ME-bus zien. Burgemeester Kronen van Ljouwert wil dit soorten van tafereel tenui voorkomen en mij elke niet in peteer. Ik hoop dat het niet meer hoeft en ik denk dat iedereen dat wil, want iedereen is er een beetje zenuwachtig van en er hoeft maar iemand een beetje in de war te zijn en het gaat mis. Gelukkig is het goed gegaan als iedereen zich aan de afspraken houdt, maar laten we samen overleggen. Neem ik taart mee en dan gaan we volgende keer in goed overleg dit oplossen.